What's good, Kelvin? Mijn naam is Kelvin, a.k.a. Kalfijn. En leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van... Gekke werk. Doe eens gek, je bent al normaal genoeg. Dat is mijn motto. En daarom doe ik in deze serie de meest idiote dingen die nog nooit iemand heeft gedaan. Waarom? Omdat het fucking grappig is. En als het me niet lukt om de opdracht binnen 24 uur te fixen, kap ik met deze serie. Welkom bij Gekke Werk. What's good, Kelvin? Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Gekke Werk, de serie, ja hoor. Hij is zo wel. We gaan gewoon doen. Gekke werk, dames en heren. Gekke werk. Ja. Mocht je niet bekend zijn met het concept Gekke Werk, dan kijk maar even hiernaar. Ik heb gewoon 8 gram gekocht. Beklim een vulkaan terwijl de vloer lava is. Zet een tatoeage van je aantal abonnees binnen 24 uur. Eén van jullie geeft mij een opdracht en die moet ik binnen 24 uur uitvoeren. Mocht dat niet lukken binnen 24 uur, dan is dit seizoen van Gekke Werk voorbij. Dat is een beetje hoe het werkt. En vandaag is het weer zover. Ik ben vanochtend wakker geworden en ik heb me beseft dat vandaag alles kan gebeuren. Ik weet nooit of ik zin heb in Gekke Werk opnames. Maar waar ik wel zin in heb, is dat jij even abonneert op mijn kanaal. Dus doe dat even. Like deze video. En dan gaan we beginnen. Holy shit. Jullie hebben de afgelopen tijd allemaal opdrachten ingestuurd. Die zijn samengevoegd in de Gekke Werklijst van 100 meest idiote opdrachten. En ik ga nu een fanaccount vragen om een getal onder de 100 te zeggen. En die opdracht moet ik uitvoeren. En vandaag stuur ik deze fanaccount even een berichtje. @Kalfijn met 3 N'en. What's good, papies? Noem eens een getal tussen de 1 en de 100. Ik kan wel doen alsof ik het niet spannend vind. Maar dit is toch altijd wel, is toch altijd wel een momentje. Kalfijn met 3 N'en heeft mij opdracht 88 toegewezen. Dan ga ik heel even naar de lijst. En in die lijst staat op nummer 88... Ik ga het voorlezen. Opdracht 88, dames en heren. Organiseer een poolparty midden in de woestijn binnen 24 uur. Dit wordt er weer, hè, jongens. Goed. Dit is het plan. Helaas kan ik gras niet omtoveren naar zand en kun je niet veranderen in kamelen. Dus ja, ik zal wat vliegtuig moeten pakken naar Afrika ofzo. Ergens boven de Sahara spring ik met mijn opblaasbare zwembad naar beneden en schreeuw ik: please come to my desert pool party. It's awesome. We have drinks and Justin Bieber is also maybe performing. You never know. De volgende dag flikker ik mijn zwembad neer, trek mijn badpakje aan en terwijl al mijn gasten arriveren hoop ik op een heftige plaatselijke regenbui zodat mijn badje binnen 5 seconden vol loopt zodat we allemaal kunnen spetteren en plonsen. Klinkt als het beste plan ooit. I got this. Oké, jongens, even focus. Dit wordt leuk. Woestijn. Uitgestrekt, vaak extreem warm of extreem koud gebied met zeer weinig water en een vrijwel onbegroeide bodem die gewoonlijk uit zand of gesteente en soms uit verzilte grondlagen bestaat. Dit is een perfecte plek voor een poolparty, want er is geen water. Kut. Oké, leuk. Yo! Ik heb een vraagje voor je. Het komt misschien een beetje onverwachts. Maar ik heb een opdracht gekregen dat ik een poolparty moet organiseren in een woestijn. En ik wil eigenlijk naar Marokko toe. Ja, ik heb natuurlijk... ik ben half Egyptisch, half Marokkaans. Ja. Maar ik heb best wel veel familie in Marokko nog wonen. De vraag is eigenlijk of je misschien iemand... Of het familie is of vrienden die me een beetje kan helpen daar. Want ik ken niemand in Marokko. Wat? Niks. Qua een contact of zo, ja, dan moet ik even gewoon heel goed gaan nadenken met wie ik je kan connecten. Want ik heb zoveel leven. Ik heb zoveel negen, maar ik moet ook kijken wat ik negen beschikbaar is. Ja. Goed jongen, dankjewel. Ik spreek je. Matsel. Oké, ik heb goed nieuws en ik heb slecht nieuws. Het goede nieuws is dat Jesser heeft laten weten dat hij waarschijnlijk wel iemand kan fixen. Het slechte nieuws is dat alle vluchten naar Marrakesh vol zitten. Dus ik heb echt een uur lang gezocht naar andere soorten vluchten richting die regio. En nu heb ik één gevonden. Er is een vlucht naar ergens in het zuiden van Marokko. En die gaat om 4:15. Het is nu 1:15. Dus op zich moet dat kunnen. Maar dan moet ik wel in de tussentijd eigenlijk nog een zwembad fixen. Als je heel veel nadenkt over de basics van een poolparty, dan is het een zwembad. Het water voor in het zwembad. Mensen, feest, warm weer. Nou ja, dat is het eigenlijk wel een beetje. Maar zwembad is wel, zeg maar, anders is het geen poolparty. Dus ik ga denk ik gewoon even op Marktplaats zoeken. Kijken of ik daar een tweedehands soort opblaaszwembad kan fixen. En dan neem ik die gewoon mee. En het vliegtuig gaat over 3 uur. Het is weer begonnen, jongens. Je boy heeft een zwembad gevonden. Op Marktplaats, een opblaaszwembad. Best wel groot. Er gaat 7000 liter in. Dus het voordeel is, het gaat er vet uitzien op beeld. Omdat hij lekker groot is. Het nadeel is dat hij
best wel groot is. Dus over de grens krijgen, dat wordt nog wel interessant. Deze komt uit Almere, dus ik ga gewoon even de courier daar naartoe sturen om hem hierheen te brengen. Want dan kan ik gewoon mijn tijd het beste invullen. Dan ga ik hier nog even wat dingen fixen en dan vertrek mijn vliegtuig straks. In de tussentijd ben ik even bezig gegaan met het maken van toch wel misschien wel de meest epische flyer ooit. Kijk even dit. Poolparty. Location, de desert. Als hier geen mensen op afkomen, dan weet ik het ook niet meer. Ja, oké. Oké, nee, dat was prima. Ik moet hem eigenlijk wel om 3 uur hebben. Dat is het belangrijkste. Oké, bedankt. Doei. Op zich kan ik hier niet meer zo heel veel doen. Ik moet me nu gewoon mijn tas gaan pakken en me gaan voorbereiden op de vlucht. En ik moet wachten op het zwembad. En dat voelt wel een beetje kut. Mocht hij te laat zijn, dan ga ik gewoon naar Marokko zonder zwembad. En dan kijk ik daar wel wat te fixen valt. Maar dat is wel even iets waarvan ik nu denk, nou, dat gammelt nog een beetje. Het is niet perfect of zo. Oké. Oh ja, top. Oké. Doe open. Ja, man. Ja, man. Gaat lukken, jongens. Ik ben aangekomen op Schiphol. Ik heb nog even een maatje van me gebeld. Michael heet hij. En die gaat met me mee. Gaat ie? Kun je het handelen? Absoluut. Ja? Absoluut. Dus het idee gekregen om hier al te gaan flyeren. Zoals jullie weten heb ik toch al de meest mooie flyers ooit gemaakt. Ik denk dat ik het gewoon ga doen. Hello mister, do you speak English? I'm organizing a pool party. Party? Tomorrow morning? In the desert? You have a party tomorrow morning? Het is gelukt. Volgens mij weet iedereen wel een beetje van de party. You come to party? Very nice. Party, party. Komt helemaal goed dit. Oké, we hebben het hele vliegtuig uitgenodigd voor de poolparty. We moeten nog maar zien hoeveel mensen er komen. Maar we zijn wel lekker onderweg. En hopelijk is onze Marokkaanse vriend er. Als hij het niet is. Zijn een beetje screwed. De bagage gaat al een tijdje op de band. Mijn koffer is nog niet aangekomen. Kijk dit dan ook. Kijk hoe dit kan toch niet goed zijn? Dit meen je toch niet? Ja! I'm using it here. You are using it. How much does this cost? 70 bucks. 70 euros. Yes. We are getting a good Zo, dat was even een dingetje, jongen. Ik was fucking blij. Ik dacht, joh, we hebben hem gewoon. Moet hij nog de een of andere scan heen? Gaan ze moeilijk lopen doen? Maar we zijn buiten. Dus het is officieel gelukt. Ik zie alleen ons mannetje nog niet echt. Dat is nog wel even interessant. Ik besef me nu wat leuk dat we er zijn. Maar waar is onze guy? Ja, ik zie. Volgens mij zie ik iets. Volgens mij zie ik iets. Dit is. Kijk wat erop staat. Hello. Hello man. How are you welcome doing? Welcome to Dakhla. I'm Kelvin. Sahara Desert. Nice to meet you. Nice What's your to name? Meet you. I'm Tarek. Tarek.
Nice to meet you, man. What is it? Oh, this is my... Okay. Yeah. You're going to help me out with making sure that we got the best pool party ever. For sure. Tomorrow we morning. Het is ongeveer 12:30 s'nachts. We zijn onderweg naar een plekje waar schijnbaar allemaal mensen zijn. Allemaal jonge mensen. Om ze uit te nodigen voor het feest. You having fun? Yeah. Oké. Hij is ook tof. Ik zeg alleen niet zoveel. Zijn er. Attitude, right? Dagla Attitude. Yeah. This is the place. This is the place. Here's everybody. Flamingo Bar. Perfect. Here's a lot of people. A lot of people. Okay, let's do this. You ready? Hello, can we invite you to a party tomorrow? It's a pool party. Pool party in the desert. Tomorrow morning, I'm organizing a pool party. It's exactly what it is. Pool party in the desert. But where's the pool? It's in my suitcase. Can I invite you to the best pool party ever? So it's a desert, pool, water, people, music. Ja, mensen worden best wel enthousiast. Dit is best chill. Ik had niet verwacht. Ik had niet verwacht. Lekker. Ik denk dat... dat het mensen fixen wel redelijk gelukt is vandaag. Het zwembad is er nog steeds. Het water is, als het goed is, een soort van geregeld. Maar het is een beetje vaag. Tarek heeft de hele avond lopen bellen. En hij beweert dus dat het gefixt is. Maar ik heb geen idee of het echt zo is. Ik ga lekker bitter een paar uur slaap pakken en dan morgen vroeg op. Ik kan nooit zo goed slapen als ik zo'n debiele opdrachten doe. Dan sta ik gewoon helemaal stijf van de adrenaline. Dus ik ga dan altijd Netflixen. Ik ben ook echt verslaafd aan deze serie, dus Peaky Blinders. En ik vind het gewoon chill om dan gewoon een beetje deze serie te kijken. Word ik een beetje moe. En op een gegeven moment denk ik, nou, laat ik mijn telefoon maar even aan de oplader doen. Dat gaat alleen niet. Ik ben mijn oplader vergeten in Nederland. Dus ik schiet al half in de stress. Ik kijk bij mijn batterijduur, 62% over. Ik kan nog 13 uur gewoon op deze accu. Maar ik ga niet meer Netflix nu. Dat is wel, ik ga het wel even wat voorzichtiger aan doen, jongens. Ik ga lekker pitten. Ik zie jullie morgen. Ciao. Tarek is aan het bellen met onze water. Maar hij zei dat het allemaal goed geregeld had. Gisteravond nog even over gehad. Hij zegt, ja, het is prima, weet je, we gaan het gewoon fixen. Maar hij klinkt niet zo heel gelukkig. Yalla, Leon. Krijgt een klein beetje benauwd. Is it everything? Is it okay with the water? Trying to negotiate, but everything is okay. I hope he have a good word. We zijn onderweg naar een soort dorpje, een soort stadje waar we opblaasbare beesten zo kunnen halen. We hebben in ieder geval wat aankleding. Maar dit voelt niet heel goed. De shop is just there. Ja, yeah, it's perfect. Oké, ja, we hebben niet extreem veel tijd. Dus we moeten het maar gewoon even snel fixen. Dit is perfect. Ze hebben hier echt geniale shit. Waterpistooltjes, snorkels, brillen. Dat zijn dit ook. Oké, we moeten nu gewoon snel mogelijk deze shit in de auto duwen. En dan gewoon even door, ja. We hebben al opblaasdingen. Michael zit ook lekker. Oké, we're good. Wait, can we stop here at the food park? Kijk, in Marokko hebben ze iets verhaast. Dus een beetje, ik kan wel heel snel willen. Maar deze man die... Die weegt hem gewoon eventjes. Er kan nog een grammetje bij. Ja, maakt me allemaal geen reet uit. We zijn er, jongens. We zijn in de woestijn. Het is een uurtje om 9:30. Dus we hebben nog 2,5 uur om het allemaal te fixen. Ja, dit is lekker. Ja, nu kunnen we niet meer terug. Nu is het gewoon. Gaan met die banaan.
vlag was vet, alleen zoals je kon zien, er staat fucking veel wind. Het wordt wel interessant met al die opblaasdingen en zo. We zijn er, dat is wat telt, dat is belangrijk. Oké. Oké. Select an outdoor location for the pool. Nou ja, dat is wel gelukt. The pool requires at least 4 feet of space. Nou, dat hebben we hier wel. Nou, ik maak ook niet druk. Ik ga gewoon wat proberen. Fuck it. Dames en heren, we zijn officieel begonnen met het opblazen. Ik ben nu nog blij. Waarschijnlijk ben ik over een half uur naar de kloten. Nou, nu wordt het leuk. Dit zijn onze grote vrienden. Dit maakt het helemaal af. Dit is ook leuk voor de foto's. Alleen ja, met die wind wordt dit natuurlijk één grote ramp. Kut! We zijn. Oké, we zijn inmiddels toch wel 20 minuten verder. Ik vraag me alleen af of de waterman komt. The only thing we need is people and water. I think the people will come in like half an hour to an hour. It's coming. Inshallah. Everything's gonna be alright. The water as well? Inshallah. Yeah? Water will be here. Yeah? Mm-hmm. In time before 12? We hope, yeah. Yeah. Alright. Ik geloof er geen reet van. Ik ga even omkleden. Ik heb een speciaal outfitje. Ik laat je zo even zien. Welcome to the party! Welcome to the first pool party ever in the desert. This is Loco in Marokko, yeah! Ik heb mijn pakje aan, hij is lekker man, hij zit... Kut! God! Kut! Mijn grootste vriend Tarik is weg. Hij is, voor zover hij beweert, mensen aan het ophalen. Maar het duurt wel echt lang. Ja, ik lig al wel een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer, het spijt me. Het duurt te lang. Weet je, even serieus. Het is nu ongeveer 11 uur, het is net 11 uur geweest. Ik heb nog een uur. Ik ben nu een klein beetje zenuwachtig te worden. Water moet ook nog, hè? Yo! Yo! Welcome! Welcome to Loco in Marokko. How are you? Thank you so much for coming. Hello. Hello. Nou, de eerste gasten zijn er, jongens. We're writing history today. There's another car coming. Nog meer mensen, jongens. Melvin, nice to meet you. Good to see you. Nice to meet you. You alright? Het water moet hier gaan komen. Dat is, het water moet gewoon, moet hier gewoon zo snel mogelijk zijn. En dan hebben we het gefixt. Mensen raken een beetje ongeduldig. Volgens mij zijn er daar twee die zijn niet heel blij. Zien er niet echt meer zitten. What's up, yo? Ma tchattalch alina, drna maak el wahda ra wahda w tchoulou tchadi. Yalla, ahna katsendaw. Is it good? Yeah. Okay. He's still in the city charging the water. We don't have much time, eh? Nah. Dit wordt nog even kantje boord. Hij doet echt alsof er niks aan de hand is. Maar we hebben nog een half uur, minder. Nog steeds geen water. I think there's a water truck over there. Ja, er rijden dus allemaal trucks, maar één daarvan is misschien het water. Volgens mij. And then I should... Tarik, is that it? It's coming, man. It's coming home. Ja, hij draait af. Ja. Ja hoor, lekker.